Na een lange renovatie binnen het twee moenen weer hiepenen. De Penninga-moenen van de Jouwer en de Skarremoenen in Skasterbrege. De twee moenen zijn er nou weer in volle glorie bij, maar daar wie wel wat werk voor nodig. Het achtkant, daar zijn diverse delen aan vernieuwd. De hoofdlijn ben eigenlijk het herstel van het achtkant, de hoofdconstructie van de molen. Veldregels, veldstijlen, een stuk van de achtkantstijl. En hele nieuwe wjukken. Het riet, dat is volledig nieuw. De schroef en de schroefbak die zijn vernieuwd. En nieuwe ruit op de helft van de molen. En de vakwieken, die groene dingen, die hebben wij zelf gemaakt. Die zijn ook allemaal nieuw. Dat moest ik al hier wel, want zonder renovatie hier de moen sa installatie kennen. Het kostte een soort geld en dat iedereen een soort. Er is grut verlet van nieuwe donateurs. Vandaar ik dat ze beide moen tegelijk weer hielpen voor extra omdenken. Het komt voor deze molendel dat we elke keer €2.500 zelfs betalen moeten aan het onderhoud. En dat geldt ik voor de molen in Skasterbrege. Dus per jaar moeten wij €4.000 betalen. Nou ja, en de inkomsten ervan is eigenlijk hoofdzakelijk van donateurs. En die hebben vies te weinig. Deze week werd ik bekend dat het ambacht van Moender op de UNESCO Werelderfgoedlijst komt. En dat komt de Moenders wel heel goed uit. Ik zag het toevallig op Facebook. Ik werd wakker, ik maakte een ontbijt, even door Facebook scrollen. En toen zag ik dat we toegevoegd zijn aan de lijst. Dat is toch wel mooi. We hebben eigenlijk net een goede ruimte om Moenders op te leiden. Dus het zou mooi zijn dat we in de toekomst hier onder de molen weer een historisch gebouw bouwen kunnen. We hebben dan een soort met bezoekerscentrum en opleidingscentrum maken kunnen om Moenders op te leiden. En gewoon publiek naar de molen te krijgen. Want hoe breder het draagvlak is, hoe beter voor de moenen.